Wat staat er op mijn shirt? Zo ontzettend verliefd op jou, Dushi. Ik had niet verwacht in ieder geval dat er nog op latere leeftijd nog zou kunnen, zo'n gevoel. Ik heb haar behoorlijk gemist, ja. Dus elke keer dacht ik van weer een nachtje minder slapen tot ze komt. Ja, we hebben hem heel erg gemist, dus we zijn heel blij dat hij weer terugkomt. Ik sta te wachten op mijn vriend, a.k.a. de liefde van mijn leven. Hij is 3 weken in Australië geweest. Hij vindt het verschrikkelijk dat ik met zo'n bordje sta. Maar toen dacht ik, dan zet ik er wel iets heel leuks op. Ik dacht, ja, wij noemen elkaar altijd de liefde van mijn leven. Ja, ik ben helemaal verliefd. Ja, en hij ook. Dus ik ben heel blij dat hij er zo weer is. Wat is nou het eerste wat je gaat doen als je hem weer ziet? Huilen. Ik wacht op Carlo, mijn vriend. Dus die is in Oman geweest. Ik heb hem heel erg gemist natuurlijk. Ja, 16 dagen zonder elkaar, dat is wel lang voor mij doen. Ja. Wij waren buurman en buurvrouw. Dus ja, we woonden schuin boven elkaar. En we keken wel eens vanaf het balkonnetje naar beneden. En toen dachten we, goh, nou dat is leuk. Dus ja, er waren geen andere partners in het spel. Want dat zeggen heel veel mensen, oeh, is daar vreemd gegaan? Nee, dat was er niet. Dus ja, dat is ons liefdesverhaal. Het is Tikkel. En ja, die heeft het baasje ook gemist. Dus die zit ook al vol verwachting, klopt haar hart, denk ik. Op wie sta je te wachten? Op mijn vriendin. Op Suzanne en Imana. Ja, dat zijn onze vriendinnen. En Suzanne is mijn vriendin, Imana is Franks vriendin. Sinds 5,5 maand ongeveer. En daar zijn 2 weken weg geweest naar Bonaire. We hebben elkaar denk ik pas 5-6 maandjes geleden op een festival eens leren kennen. We doen een beetje een houtje touwtje welkom. Wat een beetje bij ons past zo. Vanmorgen elkaar geknutseld. Ze verwachten dit niet, dus wij staan hier als twee puberale mannen. En dan bam, kom maar op. Wat ik voor haar voel? Ik zou zeggen leg jouw linkshand een keer hier neer. Wat staat er op mijn shirt? Zo ontzettend verliefd op jou. Dushi. Ja, dat is gewoon een gevoel in je lijf. Dat is ook lastig te beschrijven. Ik had niet verwacht in ieder geval dat er nog op latere leeftijd zo'n gevoel. Deze harten zijn net zo rood als onze harten. Vol verliefde en ze spat een beetje zo, het loopt een beetje uit. Ja, het is heel bijzonder toch dat je op je 62e nog die vlinders kunt voelen en zo'n interessante persoon op je pad krijgt. Helemaal verliefd. Kun je het zien of niet? Totally happy, ja zeker, small verliefd, ja.